Maar waarom, ja, wat zeg jij nu? Want ik ben in gesprek met Dylan volgens mij. Oh, sorry, maar ik heb echt geen flauw idee waar je het over hebt, maar... Dan ben je gewoon dingen met, je hebt gedaan. Ik bedoel, er was iets met, wat zei je in het begin, kidnapping of zoiets? Of ontvoering? Ontvoering, ja. Ontvoering? Fijn Dylan dat je tijd voor mij hebt weten te maken, wederom in zo'n korte tijd. Ik wil het namelijk even met jou over een aantal dingetjes hebben. Ik moet zeggen, je hebt je netjes gedragen, voor zover ik weet. Je hebt niks met je wapen gedaan. Ben ik heel erg blij om, want anders kon je hem weer gaan inleveren. Maar ik zit nu wel even met een aantal dingetjes. En dat is namelijk dat, ja, het geld moet rollen, zeg ik altijd, hè? Ja, daar heb je een punt. Ja. Ik bedoel, we hebben al een tijdje niks, je nou, weet wel. Precies, en weet je wat ik echt zin in heb op dit moment? Ik heb gewoon echt weer zin om echt een enorme klapper te maken. Om ontiegelijk veel geld te gaan verdienen. En dan moet er gewoon, iemand voor ontvoeren. Of iets. Maar in ieder geval, ik wil heel erg veel geld hebben. En dus bedoel ik niet een tonnetje of zo. Nee! Ik denk misschien wel richting 500.000. Een grote overval. Dat is zeker wel een klapper in geld. Daarom, maar ja, ik zit alleen te twijfelen wie. Ik heb geen flauw idee, maar ja, daar moeten we nog over na gaan denken, denk ik. Ja, hallo, je is Wat? Wow. Recherche Gredel. Doe even open als je... Recherche Gredel? Hier doen? Deur dicht, Dylan. Ik ga even meenemen. Ho. Mij meenemen? Hou je mond. Pardon? Ik ben even aan het woord met hem. Mij meenemen, waarvoor? Ik verdenk je van een ontvoering. Dus wil je even meelopen naar het politiebureau voor een verhoor? Een ontvoering? Wacht even, een ontvoering? Ho, wij hebben hier gewoon even een zakelijk gesprek, meneer. U loopt ons hier te storen. Jij hebt hier niks mee te maken. Nee, ik heb hier zeker niks mee te maken, meneer. Nee, ik ben recherche. Hoezo stil? We zitten hier in een zakelijk gesprek. Ik ben hier voor de opdracht om meneer Dylan mee te nemen. Zo, Dylan, wat heb je gedaan? Nou, zover ik weet niks, dus laten we hem denk maar meegaan. Nee, meegaan. Je gaat vrijwillig mee naar het politiebureau? Doe even... Nou ja, vrijwillig. Ik denk dat ik niet echt een keus heb. Recherche Credo? Wat is hier in Credo aan de hand? Daar wonen wij niet eens. Nee, ja. Ik ben van alle steden. Ik mag hier federaal gaan. En ik ben hier in opdracht om Dylan op te halen. Opdracht van wie? Van mijn minister. Nou, dan zou ik maar gaan luisteren. Ik ga wel mee trouwens, hè. Dat weet ik. Ik ga mee. Als Dylan gaat, ga ik ook. Ja, je mag wel mee. Oké. Is goed. Nou ja, oké. Laten we maar gaan dan. Ik bedoel, what the fuck? Welke kant op? Ik volg je. Volg er mij maar. Ja, wij volgen netjes dan maar. Ja, opdracht van de minister? Wat? Nou ja, ik kan me niet indenken dat er zo wat is gebeurd, maar ik snap er helemaal niks van. Ik heb veel dingen meegemaakt in Mindopia, maar dat wij, of we, in dit geval jij wordt opgepakt of iets? Wordt die trouwens opgepakt of niet? Ja, waar gaat het uit? Eerst gaan we even een verhoor doen in de kamer. Verhoor in de kamer, tuurlijk. Wat mag dan wel niet kosten, die ambtenaren die hiervoor worden ingehuurd? Oké. Voor mij. Oké. Cellen? Nee. Dan gaan we even. Of we hier wel zitten. Dat is het beste plekje. Nee. Ja, we komen eraan. Verhoren, oké. Ga maar rustig zitten. Ja, Dylan, ga maar. Ik zal gaan zitten. Ik heb geen flauw idee waar je het over hebt, maar. Ja. Ik zal meteen de vraag stellen. Waar was jij 17 november in de middag? Oh, was die bij mij? We hadden een feestje bij mij thuis. Dat was echt gezellig. Stil even. Ik vraag het aan Dylan, niet aan jou. Nou ja, zoals de heer Duffy al zegt, ik was bij hem thuis. Ja. Oké, en wat was je aan het doen daar? Zoals hij zei, een feestje. Ja, maar hartstikke gezellig. We hadden wat drankjes op, lekker muziekje aan. Het was oké, het was wel een beetje koud, maar wat een leuke middag. Ja, ja. Kan jij dat bewijzen? Nee, ik heb niet echt iets wat ik kan laten zien, bedoel... Sorry hoor, maar hoe kan iemand nou bewijzen dat hij bij mij thuis was? Gewoon dat we gewoon een gezellige middag hadden met wat drankjes en al. Hoe kan je dat in godsnaam bewijzen? Nou ja, gewoon... Er zijn geen kamer... Wat je hebt gedaan... Ja, feest, precies. Wat je hebt gedaan? Hoezo wat hij heeft gedaan? Maar waarom... Ja, wat zeg jij nu? Want ik ben in gesprek met Dylan volgens mij. Oh, sorry, maar ik heb echt geen flauw idee waar je het over hebt, maar... Dan ben je gewoon dingen met... Je hebt gedaan? Ik bedoel, er was iets met... Wat zei je in het begin? Kidnapping of zoiets? Of ontvoering? Ontvoering, ja. Ontvoering? Wie moet er ontvoerd zijn dan? Ja, Ik heb je van een paar mensen een onderzoek toegestuurd gekregen en daar ben ik nu mee bezig. Een onderzoek? En ik verdenk jou van een ontvoering. Maar meneer de regisseur, ik ben een oud bankdirecteur. Wat moet ik met een ontvoering? Ik snap er helemaal niks van. Ik voel me een beetje voor de gek gehouden, dit. Kunnen we gewoon weer gaan, alsjeblieft, naar huis? Ik bedoel...
Nou, dat dacht ik even niet hoor. Oh, maar... Jij gaat voorlopig nog even in de cel. Hoezo, in de cel? Wat in de cel? En dan komen wij later bij jou terug met een overleg met de minister of de burgemeester eventueel. Nou, maar... De cel? Oké. Okay. Ja. De cel? Nou, oké. Okay. Dan breng hem maar naar de cel, denk ik. Kan ik daarna nog een gesprek met jou hebben? Ja hoor, dat mag. Ik ga Kom maar mee. Dit gaan we niet doen, Dylan. Dit gaan we niet doen, Dylan. Ik heb nooit in de cel gezeten. Nee, ik wil niet. Nee. Maar hij weet de weg hier wel heel erg goed, moet ik zeggen. Dit is echt... In deze cel? Nee, high criminal ook nog. High criminal? Maar... Wat is dit allemaal voor nodig? Nou goed, ik zal later bij jou terugkomen. Je mag zeggen wat je wil, maar het kan tegen je worden gebruikt tijdens de rechtszaak. Rechtszaak? Wij konden praten, toch? Kunnen we nu praten, alsjeblieft? Nu? Ja. Waar kan de boven? Naar boven. Gaan we even in het kamer. Dylan? Ik hou je eruit, jong. Ik hou je eruit. Ja, ik hou je eruit. Kom eens. Ja, ik kom eraan. Ja. Goed, neem plaats. Dankjewel. Meneer de regisseur. Goed. Gredo, zei u? Ja, Gredo, klopt. Ik heb zelf een hele mooie villa in Gredo met een speedboot en alles erop en eraan, hè? Maar ik hoorde iets met ontvoering. Ik wil me toch een beetje als advocaat ontplooien, in dit geval van Dylan dan. Of in ieder geval een woordvoerder of wat dan ook, voordat hij dadelijk allemaal gekke dingen gaat zeggen. Maar als wij daar een gezellige middag hebben in Gredo, weet je, met een mooie villa, met een mooie boot, muziekje, wat drankjes. Hoe komt dan in één keer het verhaal ontvoering in beeld? Ja, nou ja, wij hebben van een aardig aantal mensen bij klachten gekregen met ook bewijs daarbij. Wat daar sterk op bleek dat meneer Dylan daar dupe van was. Nou, kijk, die daar aan mee heb gedaan. Ik weet 100% zeker dat de heer Dylan in dit geval daar helemaal niks mee te maken heeft. Ik vind ook dat de bewijs waarmee u komt, ja, eigenlijk toch wel dermate slecht. En ja, ook heel slecht voorbereid. De manier is te kunnen aantonen wie, wat, hoe of waar. Dat ik eigenlijk vind dat u helemaal niet het recht heeft om Dylan in dit geval gewoon zomaar al 24 uur vast te kunnen zetten. Ik vind dat er nergens op slaan. En ik eis toch eigenlijk wel dat er meteen een borg betaald kan worden. Dat hij op zijn minst gewoon thuis kan afwachten tot de rechter of zoiets. Hoe gaat dat? Ja, dat... Ik vind dat hij dat gewoon... Dat is mogelijk. Ik vind inderdaad dat hij dat gewoon thuis mag doen. Want dit gaat... Ik bedoel, er zijn geen constricte bewijzen of wat dan ook. Hoe ik allemaal maar moet noemen. En bewakingsbeelden of wat dan ook. Dus als het kan, dan wil ik hem gewoon heel graag nu uitkopen meteen. Nou, dat mag. Prima. Oké, dat kan gewoon. Oké, en wat kost zoiets? Daar zou een kosten van €75.000 aan zitten. €75.000? Om hem uit te... Hij zit voor niks vast. Ben jij een corrupte Gredo-recherche? Waar kan ik pinnen? Dat mag hier zo. Kom maar mee. Hier klopt echt helemaal niks van. Hier klopt echt helemaal niks van. Hier is een pinautomaat. 75k? Ik vind dit heel veel geld. Even kijken. Dat is 10. Dat is 20, 30, 40, 50, 60, 70, 75. Rekent u het maar na. Prima. Reken het maar eventjes na. Dus goed, dus klopt het gewoon allemaal. En wil ik heel graag... Dat klopt inderdaad. Dat de heer Dylan per direct nu meteen wordt vrijgelaten. En dan eis ik ook dat wij meteen dit gebouw uit mogen. En dat we naar huis kunnen. Want dit vind ik belachelijk. Ja. Dylan, kom. Hey, Dylan. Jij mag vrij. Kom, Dylan. Oké, okay, ja. Niks zeggen, Dylan. Lopen. Okay. We gaan naar huis. Ik wil hier helemaal niks mee te maken hebben. Open die deur alsjeblieft. Dankjewel. Ja, komt er maar. Ga maar verder waar de vergadering bleef. Ja, inderdaad. Wij gaan zeker verder met de vergadering, corrupte regisseur. Gadverdamme. Dylan, kom. Meekomen. Tot ziens. Dylan? Ja, we doen een kleine... We doen even omlopen. We gaan naar een ander huis toe. Kom. Ja. Ik volg je. Oké, maar hier tussendoor. Dadelijk volgt die regisseur ons. Kom hier tussendoor. Snel. Dit verwachten ze toch niet dat ik zo dichtbij hun ook een huis hier heb. Kom. Oké. Ja, oké. Hier naar binnen. Dat klopt hier niet. Ik meen het. Dit is geen echte regisseur. Weet ik 100% zeker. Maar hij kan overal naar binnen. Luister nou. Hij heeft geen eens concreet bewijs dat jij echt iets hebt gedaan. Hij kan geen eens namen noemen of van wie het is, wat dan ook. Hij heeft me geen papieren laten zien. Weet je hoeveel geld ik moest betalen om jou vrij te krijgen? Ik heb geen flauw idee. €75.000! Zoveel? Zoveel?
Maar ze hebben niet eens bewijs. Daarom zeg ik, dit klopt niet. Deze regisseur is sowieso of corrupt, of hij is ingehuurd, of ze willen snel geld verdienen, of wij worden hier opgelicht. Ik weet niet wat hier gaande is, maar dit klopt niet, meld ik je bij deze. Het klopt niet. En ik moet jou ergens onderbrengen, want jij kan nu niet terug naar je eigen huis, dat weet je. Je kan niet terug naar je eigen huis. Dat kan totaal niet, want ze zouden me nu alle kanten in de gaten. Ik snap niet wat het is, maar... Het wapen moet je teruggeven aan mij. Dat is het enige wat belangrijk is. Go. Okay, snel naar je huis toe. Zal dat wapen gaan halen? Die volgens mij. Ja, die hou ik dan wel in mijn bezit. Dit klopt niet. De politie zit jou op de hielen, maar mij niet. Wat nou als het is? Oh, daar liep die. Oké, snel door. Oh, die waarschijnlijk gaat hij weer terug naar zijn corrupte credo vriendjes toe, waar hij natuurlijk al zijn geld gaat gaan aflossen. En kijk wat ik heb gedaan. Ik heb mensen mijn doopje opgelicht. Maar ik bedoel, 75.000 euro zonder. Ja, dat kan toch niet? Ik bedoel, dat geld had ik zelf niet eens gehad. Gaat het niet misschien om jouw kleding? Nou ja, nee, want het was dicht. Het was niet op een manier van dat het echt een overval was. Maar wat nou als jij wordt overvallen door iemand die moet je kleding afstaan? Dan ga je het ook bij de politie alles aandikken van dit en dat is gebeurd. Ja, zo had ik je het al gezegd. Zo is het helemaal niet gegaan. Ja, dat kan ik wel zeggen dat jij dit... Maar wat nou, hè? Jij zegt wat zo is het niet gegaan, hè? Maar wie zegt dat de politie dat gelooft? Als iemand nou naar hun toe gaat en die is beroofd, die is zijn kleding kwijt, die kan aantonen met bonnetjes dat alles van hem is. En die weet precies hoe jij eruit ziet in de beschrijving van je hoofd. Ik heb een manier. Wacht, ik heb een... Sowieso gaat dit eventjes zo weg. En ik ga me heel even snel andere kleding aantrekken, zodat ze me in ieder geval... Ja, weet je wat? Ik trek dit wel aan. Doe gewoon iets aan. Zo. Dit, hoppakee. Oké, wij gaan nu snel naar Uptown. Ja? Je gaat een tijdje maar onderduiken bij mij, kom. Open die deur. Ik volg je. Oké, doe de deur snel dicht. Oké, en we gaan rennen. Go. Oké, wat wij gaan doen is, wij gaan nu naar Uptown toe. Ja? Jij kan daar denk ik wel over de komende tijd jezelf vermaken. Ik bedoel, ik heb een zwembad, ik heb nog genoeg eten en drinken in huis. Ik heb liever ook niet dat jij uit de kelder eigenlijk komt, als ik heel eerlijk ben. Ja, nee, ik snap wat je bedoelt. Ik bedoel, als dit echt... Ja, als het nep... Ik weet nep echt. Het maakt niet uit. In ieder geval... Ja, Het leek mij hebben. Ik weet niet waarom, maar... Het leek een echte recherche. Maar zoals ik al zei, jij doet dingen zonder bivakmuts. Ik weet niet eens waarvoor dit is. Hij kon het ook niet aantonen. Maar we gaan in ieder geval hier maatregelen voor nemen. Kom doorlopen. Ja, ik loop achter je aan. Want in de kelder, weet je, daar kan niemand je zien. En oké, het is daar misschien wel een beetje warm. Maar goed, je hebt daar een zwembad. Er is daar een poeltafel, muziek. Ik zorg al voor drankjes en wat eten. Ja? Dan moet je gewoon even een paar dagen gewoon even lelo. Voor het geval dat... Want ik heb verteld over mijn huis in Kreep dat ik daar een huis heb. 100% daar komt een huiszoeking. Dat weet ik 100% zeker. Ja, dus daar zit is sowieso geen optie. Nee, daarom. En dit verwachten ze niet dat, denk ik... Ja, zakenpartners... Ja, ach. Kom. Hup. Oh, ja, okay. Ik ben binnen. Hier naar beneden? Oké. Zo. Naar binnen? Goed, oké. Ik denk dat jij je hier de komende tijd wel kan vermaken. Je kan zoveel zwemmen als je wil. TV kijken. Hier heb ik een poeltafel. Je kan daar water halen. In die kist zit nog wel lectuur om te lezen. Kleding, wat dan ook allemaal. En wij houden gewoon contact via de telefoon. Want jij blijft hier, ja? Ja, ik zal hier blijven voorlopig. Okay. Is goed. En dan ga ik nu snel naar boven. Ik ga een beetje even op de uitkijk staan. Misschien iemand ons gevoel. Ik weet ook allemaal niet meer. Maar 75.000 is vies veel geld en dat klopt niet. Nee, dat klopt absoluut niet. Hou je rustig alsjeblieft. Ja, dus kom goed. Oh, ik wist het wel. Oh, Dylan heeft zichzelf weer zo in de nesten gewerkt. Hè? Ik zeg nou zo tegen hem, doe geen domme dingen, je hebt geen bivakmuts. Doe dit niet, doe dat niet. En toch wordt hij weer gepakt voor iets. En ik weet nu ook niet eens waarvoor. Ik weet wel dat de persoon die hem heeft aangegeven of een verhaal heeft verteld over hem. Eén ding weet ik wel, het is niet helemaal eerlijk en het klopt ook allemaal niet. Maar er zullen misschien wel een aantal mensen doodgaan.